Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In de eerste 2 uitzendingen van Venray van Toen in 2019 besteden we aandacht aan het eerste elftal van de Venrayse voetbalclub SVV. Na een minder succesvolle periode breekt in de jaren 70 weer een periode met veel successen aan. Vandaag gaan we terug naar het hoogtepunt van 1982. Na een succesvolle eindspurt wordt Venray kampioen in de eerste klasse en promoveert voor het eerst naar de hoofdklasse van het Nederlandse amateurvoetbal. Kijkt u mee naar een vreugde-explosie na het laatste fluitsignaal. Ruim 3700 toeschouwers, met daaronder de markante supporter Harry Gerards, zijn naar Sportpark Duwy gekomen om Venray te ondersteunen in de kampioenswedstrijd tegen RKONS uit Schaarsberg. Dames en heren, wij moeten door een diep dal. Maar bijna hebben we het gered. De supporters is alles van gevraagd. Bloed, zweet en tranen. En ter 11e uur zal het dan eindelijk lukken. Bravo! Vanaf de aftrap gaan de mannen van trainer Henk Raaier vol in de aanval. Zo ontstaat er een levendige wedstrijd met veel kansen. Via een aanval van links wordt de bal voor het doel gebracht en scoort Frans Muizers met een volley het eerste doelpunt voor Venray. De ban is gebroken, zowel bij de leiding als de supporters. Nog voor de rust brengt linksbuiten Wim Kuppen opnieuw de bal hoog voor het doel en scoort Jacques Lensen op een schitterende manier de 2-0 voor Venray. Het sportpark ontploft bijna. De vreugde is groot.
Wanneer RKONS bij een tegenaanval probeert te scoren, blesseert doelman Huub Sturme zich. Tijdens de rustpauze vermaken het huisorkest Langzak samen met de one-man show van Harry Gerrits, oftewel Harry met de bel, het talrijke publiek. Hey, doorgaan hè! Kom op! Bij het begin van de tweede helft is de geblesseerde doelman Huub Sturme vervangen door reservedoelman Willy Jansen. Desondanks gaat Venray weer volop op de aanval spelen. Stand op, weg die rooien! Alper! Kom chef, rustig! Plotseling wordt het stil op het sportpark. Geheel onverwacht scoort RKONS een tegendoelpunt. Even lijkt het erop dat het feest in gevaar komt door deze tegenslag. Kom op Pietje! Pietje concentratie, ja kom op! Gelukkig herstelt Venray zich snel en na een corner kopt Theo Flipsen de bal door en kan Gerry de Lauw de 3-1 scoren. Nu kan Venray niets meer gebeuren. De geweldige sfeer op Sportpark De Wiehen kan niet meer stuk. De kroon op het werk komt uit de vrije trap. Uitblinker Wim Kuppe scoort met een prachtige boogbal de eindstand op 4-1. De spanning is eraf, het karwei is geklaard, het feest kan beginnen.
In de kleedkamer is er veel vreugde en opluchting. Als eerste komen de spelers en het bestuur van RKONS Venray feliciteren met het kampioenschap. Bloemen verwelken van een clubvlag die blijft bestaan. Ik hoop dat hij strak en nog gaan. Onder het motto bloemen verwelken wordt door de voorzitter het clubvaantje overhandigd. Nog even succes. Het is voorzitter Turkenburg die de tegenstander uit Schaarsberg een compliment geeft voor hun sportieve plicht tijdens de wedstrijd. Ik moet wel zeggen dat jullie ons wel erg lang in de spanning hebben laten zitten. Wij hadden gehoopt dat jullie iets rustiger zouden voetballen. Wetende hoe onze zenuwen al onder spanning staan, maar het is natuurlijk een sportieve plicht van iedere tegenstander om te doen wat je kunt. Jullie hebben dat gedaan. En inderdaad, bedankt voor de ontwikkelingshulp uit Schaarsberg. Veel succes! Dan begint een uitbundig feest, niet alleen in de kleedkamer, maar ook in de bomvolle kantine met veel bier en muziek. Zelfs de cameraman wordt getrakteerd op een pilsje. Frank Elbers en Wim Vieverwans nemen even pauze. Ook supporter Broerke van Servaas is van de partij. Wanneer het muziek- en majorettekorps Sint-Petersbande een serenade brengt, stijgt het feestgeruis in de overvolle kantine naar grote hoogte. Na dagen van feesten worden de kampioenen en het bestuur muzikaal begeleid naar de officiële receptie.
Onderweg naar de Venraayse Schouwburg wordt de feestelijke stoet enthousiast toegejuicht door de Venraayse menigte. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.